wagen het hart van Brabant nieuws. 4 overvallen in 2 dagen tijd in Tilburg. Is de Trouwlaan wel veilig genoeg voor fietsers? In 1 weekend tijd zijn er 4 overvallen gepleegd in Tilburg en de politie is op zoek naar tips die kunnen leiden tot het aanhouden van de daders. Op de Reeshofdijk werd een 52-jarige man zaterdagavond afgesneden nadat hij werd ingehaald door een man op een fiets. De man eiste geld. De Tilburger was hier niet van gediend en schudde de man af. Dezelfde avond was het nog een keer raak op de Reeshofdijk. In de nacht werd een 14-jarige jongen door een klap tegen zijn hoofd tegen de grond gewerkt. Het slachtoffer raakte even buiten bewustzijn. Toen hij weer bij kennis kwam, bleken zijn fiets en mobiel te zijn gestolen. En niet alleen op de Reeshofdijk was het raak. Ook op de Alleenhouderstraat, ter hoogte van het viaduct met de Ringbaan West, werd een man bestolen van zijn rugzak. Hij werd tot stoppen gedwongen door 3 mannen en bedreigd met een mes. Hij wist te ontkomen, maar moest zijn rugzak achterlaten. Ten slotte werd op zondagavond in de Rijnenvaartstraat ook iemand overvallen. De dader, een getinte man van rond de 30, werd door gealarmeerde eenheden gezocht, maar niet gevonden. Alle slachtoffers hebben aangifte gedaan. De politie onderzoekt de zaken. Rond 6:30 maandagochtend is een Oosterwijks gezin slachtoffer geworden van een overval. In de woning aan de Brede Steeg waren op dat moment een vrouw en 2 kinderen aanwezig. 2 mannen kwamen via de achterkant van het huis binnen door een ruit te forceren. De daders eisten geld, maar vertrokken zonder buit. Bij de overval zijn volgens de politie geen wapens gebruikt. Voor de overval is nog niemand aangehouden. Het signalement van de daders werd snel na de overval verspreid. Het zou gaan om 2 gespierde mannen van rond de 1,75 meter. Beiden droegen een zwarte hoodie en hadden een sjaal voor het gezicht. Wie van de binnenstad naar Stappengoor wil fietsen, kan uit een aantal routes kiezen om daar te komen. De route die het meest wordt gekozen gaat via de Trouwlaan. Maar is de Trouwlaan wel veilig genoeg? De Trouwlaan is ingericht als fietsstraat, maar wordt ook veel gebruikt door auto's. Frans van Aarle van Lokaal Tilburg vindt het niet veilig en dient er maandagavond een motie over in bij de gemeenteraad. Hij wil dat de straat veiliger wordt. Gelukkig durft Frans er zelf nog wel overheen te fietsen. Ik durf hier nog wel te fietsen omdat ik inderdaad de fietsen met goede handremmen, want dat is in deze straat echt hard nodig. Het is een erg drukke straat. Eigenlijk mag het helemaal niet de titel fietsstraat hebben, terwijl wij als gemeente zeggen dat dit notabene een sternet fietsroute is. Dus een route waarbij inderdaad de fietser dominant is en de auto te gast. Maar als we inderdaad hier even staan en kijken, dan zien we dat het eigenlijk andersom is. Het is de auto die bepaalt en de fietser is inderdaad eigenlijk voor de auto's alleen maar een obstakel. En wij zouden juist graag zien dat die sternet fietsroute weer de status krijgt die het verdient. En niet alleen dit jaar besteedt de partij aandacht aan de Trouwlaan. Ook in 2017 is er door Frans al een motie ingediend. Uit onderzoek bleek toen dat te veel automobilisten gebruik maken van de Trouwlaan. En in die motie hebben we opgeroepen inderdaad onderzoek te doen naar de verkeersveiligheid van de Trouwlaan. Nou, uit het onderzoek blijkt klip en klaar dat de onveiligheid erg hoog is. Er rijden veel te veel automobilisten over deze straat heen om het eigenlijk een fietsstraat te mogen noemen. Dan moet minimaal daar 20% van af. En dat kan eigenlijk alleen doordat we als gemeente inderdaad actief maatregelen gaan nemen om inderdaad die fietsstraat veiliger te maken. Dat de auto weer te gast is en dat de fietser weer bepalend is voor de inrichting van de straat. Op basis van resultaten uit eerder onderzoek wordt geadviseerd om een pilot in te stellen die de Trouwlaan veiliger moet maken. Hierin wordt gekeken welke variant het beste werkt. Voor Frans springt er eentje uit. En scenario 5 is een knip halverwege de Trouwlaan voor het eenrichtingsverkeer. Waardoor je dus een deel van het autoverkeer inderdaad gaat ontmoedigen om over de Trouwlaan te rijden. En daar wordt vanavond dus een motie over ingediend bij de gemeenteraad. Ook de aanleg van de fietstunnel naar Stappengoor heeft een groot aandeel gehad in het opnieuw bekijken van de veiligheidssituatie op de Trouwlaan. Volgens Frans is het onbegrijpelijk dat er toen geen maatregelen zijn genomen. Wetende dat de fietstunnel aangelegd gaat worden, wat we vanavond inderdaad ook gaan afstemmen in de raad, is het vreemde dat bij de aanleg van de fietstunnel nauwelijks aandacht is geweest voor de aan- en afvoerroutes richting de fietstunnel. Zowel aan de Stappengoorkant, maar met name aan de kant van de Oude Stad, dus de Trouwlaan. En gelukkig inderdaad door deze motie hebben we dat nu ook op de kaart gezet en gaan we kijken inderdaad voor een oplossing.